Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Found me on a basement floor, back when I lost it all. Told me what the fight was for, and I'm not giving up now. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie met mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Het is een jonge schreeuwer, hij houdt zich heel bedwaren met taal. Net alleen in de Friese taal, maar ik nog met het Lemster sterker. Daar had een heel wutboek voor volkskreum. Zijn dichtbundel Wut van Wut van Wut. Ook een goed uitspreken in ieder geval is Kreklin Uitkaam. Ring er nog om Joël Hut, want dat is zijn dichtersnaam als ik eruit noem voor een, wat mij betreft, noffelijk peteer. Mooi, dat is de best. Welkom. Ja, dank u wel. Hoe is het? Ja, goed. Ja, het is een mooie Simmerse dag. Ik vind het hartstikke mooi. En ik ben blij dat ik hier wezen mag. Ja. Ja. Waar is het vooral druk mee op dit start? Vooral druk met de scriptie van Applied Linguistics. Dat waar ik nog maar bezig ben. Tapaste taalkunde. Ja. Ja. Maar voor nu, wat voor studie is dat precies? Dat is een studie dat gaat erom dat een tweede taal leren kerst. En dan is het de vraag, hoe kerst dat het beste dwan? Wat voor methoden kerst dan het beste inzetten? De kerst alle keer onderzoek nooit dwan. En dat is in feite de tapaste kant van de tapaste taalkunde. Ja, want in die wereld van de taal is heel lang onderzocht van wat nou het beste weer, hè? Eén of twee talen of nog meer. Bijvoorbeeld, En ja. ik had het idee dat er was daar zo'n beetje een consensus over is dat als je meertalig bent, dat het eigenlijk heel goed voor je brein is, toch? Ja, er worden wel... nou ja, het is wel voorzichtig een meertalig voordeel was dan hest. Ja, klopt. Dat leren wij dan ik maar de studie inderdaad. Ja, het is natuurlijk wel altijd discussie van hoe volle voordeel hest dan en hoe zit dat precies in elkaar. Maar dat is inderdaad wel een onderwerp. Ja. Klopt, ja. Maar het gaat bij die vooral, en dan kunnen we straks nog wel eens op trop praten, over de methode dus om een tweede of een derde taal dus te leren. Of gaat het specifiek om die tweede taal? Het gaat... Nee, om die methode vooral. Ja. Wat is de beste aanpak om een tweede taal te leren? Ja. Is daar een best er al achter of net? Nou, ja, is er iets van een heilige graal van... Ja, ik dacht, dat vreeg ik op college, ik maar eens een keer. Maar dan krijg je een nuanceerd antwoord natuurlijk. Ja, dat is een mooi antwoord. Hing het echt ervan af van de situatie van wie er een tweede taal leren wil. Als een band voor een skuilband een cijferhelje moet, dan zal die aanpak zal heel oors wijzen moeten dan in die in een oorlaan terug te komt. Ja. Had het ook met leeftijd te krijgen? Of? Ja, er is een bepaald effect van leeftijd inderdaad. En dan word ik wel dacht. Ja, soms wordt er ik wel dacht dat er een soort grens is. Er moest jong wezen en dan slag het net. Maar daar is geen consensus over. Dat is wel dat er wat meer dat er een leeftijdseffect is inderdaad. Ja. Nieuwsgierig. Taal en nog eens taal. Ja, zeker. Die fascinatie überhaupt voor taal. Want de schreeuwst dus, de beste met douane, met de studie. Wat ik al zei, er zou een wutboek hasten. Ja, klopt. Betocht en publiceren zelfs. Maar wanneer is die fascinatie voor taal bij Zuiver in groep 8 al wel. Ja. Ik hier in groep 8 nog net begon mijn middelbare school. Nog net begon mijn Griekse Latijn. Maar ik hier wel al mijn kennissen, mijn vrienden al terugkregen dat er zoiets weer als het Griekse alfabet. En dat hier probeert u te hollen te leren. En hier probeer wat simpele eerste Griekse teksten te vertalen. En toen is het eigenlijk begonnen, ja. In groep 8 op de basisschool. Dus de leeftijdsgenoten weer om het hutten bouwen en om het voetballen. En dus ja, maar jongens in het Grieks of net? Nou ja, vond het wel mooi. Hè? Wie heel leegdrempelig nog. Ik heb net een hele studie eerst van maken. Maar het was wel interessant. Ja, ik vond het hartstikke interessant. Ja, we hebben het houdt een beetje in. Ik bedoel, een beetje in het visje. Die jeugd is een product per keer. Maar dan horen we met de Noors in de boeken? Of?
Ja, nou wel wat meer dan leeftijdsgenoten. Ik zal net zeggen dat ik nou echt hele studies maak, maar het is wel wat meer. Ja, ik ben wat meer. Wat meer op mezelf soms ik. Ja, klopt, ja. Taal en nog eens taal. Ja. Het laatste bundel is uit. Ja, klopt. Hoe spreekt het zelf uit trouwens? Verwut. Wel hè? Ja. Nee, want ik dacht misschien had er daar nog een bepaald poëtisch gevoel bij, maar... Ja, de O-umlaut is verschillend per dialect. Het is echt een typisch voorbeeld van Zuidwesthoeks. Keer ik wel voor bij oren mensen die uit de Zuidwesthoeken komen. Maar ik zit soms wel ver. Ja, correct. Ja, verwut. Ja. Want dat vreemd me even oor. Wat zit er? Want het is net officieel. De Zuidwesthoeks nou. Nee, er is nog geen instantie die zoiets aan het en nee. Nee, maar hoor, hier kreeg ik net de indruk dat ze het helemaal zelf betocht haast. Nee, dat is fantasietaal. Het is geen fantasietaal omdat het wel gebaseerd is op het geven Fries natuurlijk. Ja. Dus dat is dan wel een basis waar een soort legitimatie uitspreekt om het toch zo te schroeven. Er was wel met aanpassingen. Ja, maar ik wilde een zin die om die hinnen, yes, maar dan daar in die hoek of net? Ik kom oorspronkelijk uit die hoeken. Ja. Ik ben hier nou in Lauwert. Maar hoe ik opgegroeid ben met dat dialect, dat is hoe ik het schroeven wil. En hoe ik het zelf uiteindelijk praat. Dat is wat ik dan brukken wil. Ja, maar die indruk krijg ik een beetje bij die workshops, maar dat het een beetje mengvorm is. Aan de ene kant best wel wat, net helemaal gefantaseerd, maar nog die beleving daarbij. Ja, klopt. Maar het griep wel waarom uit, in dit geval dan de jeugd, was toen daar natuurlijk omringst en worden zin juist. Ja. En voor mij dat is ik kreeg het gevoel dat het een beetje mengvorm is, een mix van die beide dingen. Maar... Mix. In eerste instantie, wat echt voor mij belangrijk is dat ik de spreektaal goed op schrift jou. En tweede is dat ik het nog wat poëtisch maatje. En dan bruk ik soms woorden als beuren en teens. Die veroren misschien kater en gedachten binnen. Yeah. Dus ik miet me nog wel die vrijheid om dan zo nou en dan wel wat een sterker ouderwetser woord te brukken. Ja, maar dat is echt die poëtische vrijheid. Ja, precies. Ja, inderdaad, ja. Krijg je wel eens kritiek is wat zwaar woord, maar commentaar op, want ik ben een woordman, hè, dus wij praten ook wel heel raar Fries natuurlijk, met Satri en Hissi en die natuurlijk. Ja. Maar je hebt hoe skullen, toch al net? Schuilen. Ja. Ja, en skun. Ja. Hoe reageert de rest van Friesland daarop? Is het dan nog wel eens verbeteren? Of zo? Nou, je praat even normaal of niet? Nou, eigenlijk, er is wel zekere opschudding natuurlijk, die het veroorzaakt. Ja, zeker. Ja, wel een leuke opschoring, hè? Ja, zeker. Ja, precies. Dat bedoel ik. Knippen, maar toch? Daar komt natuurlijk reactie op, denk ik. Ja, of het is heel positief, van wat vernijend is. Dat is even wat oors dan de rest van het Fries. Ja. Of het is, ik gebruik soms wel spreektaal. En dan krijg ik dat ik het woord zich op schrift stel. En daar krijg ik nog wel eens mijn tijdschriften nog wel eens waarom van. Dit lauwe net maar zich. Dit is net geef meneer Hut. Nee, precies. Nee. Ja. Maar hoor, de best sabbert met taal. De slingers eigenlijk tussen al je dialecten en talen. Wat iemand ik neem gewoon van die studie is natuurlijk Nederlands. Misschien nog steek dan wel een Engels broeks in die studie of niet? Ja, eigenlijk alleen maar Engels, ja. Nou ja, dat komen we wel. De West nooit heel oud, dus dan is het in het Liebad zo. Ze noemen dan op strutten, inderdaad. Het Fries komt dan wel eens een woordpikje in en het Westhoeks, maar het zijn al die wel verschillende accenten. Ja, denk ik. Ja, klopt. Ja. Vind je dat leuk of net? Of broeks dat in een studie bijvoorbeeld? Ik heb bijvoorbeeld met mijn scriptiewerk nog mee bezig ben. De hek het Lemsters verbruikt. Dus dat is een zuidelijk dialect. Dus daar ben ik inderdaad, dat bruk ik in mijn studie ik wel, ja. Ja. Wat zit er tussen dat Lemsters en wat ze in Sint-Niek bijvoorbeeld. Sint-Niek, ja, daar komt eigenlijk bij, hè? Ja. Zit daar nog wel verschil in dan? Ja, er zit nog wel wat verschil in, ja. Ja. Er is bijvoorbeeld een woord als ik zeg schroeven, verschruwen. En daar is ze schroeien. En de hoon miert op de groen. In plaats van de hoen miert op de groen, bijvoorbeeld. Ja. Dus daar giet het dan terug, ja. Grappig. Ja. Maar waarom net wat Sint-Niks terkeren dan? Omdat het Lemsters nog even een extra stap van het Fries oud wiekt. Oké, dat vind ik extra bijzonder. Meer op zichzelf dus. Ja. In mijn beleving is dat wel wat
kreeg nog een stapje verder van het Friesau. En dus ik heel interessant om dat een oor nog te leren. Want als ik het Sint-Nixtus een oor leer, dan zit het weer dichter bij het standaard Fries wat ze al kennen. Dus het is interessant om dan juist nog... Ik kreeg een stapje verder te gaan, en dat ze het dan nog snappen. Ja. Even een heel simpele vraag. Best vaak, als het gewoon maar eerst is te praten, bak koffie, terrasje. Denk je dan wel eens, nee, wat ben ik aan het praten of net? Of ben je dan in een holle heel wat aan het corrigeren? Nou, aan het ziekje van... Wat zie je nou, welke kant? Het valt nog mooi, maar inderdaad, het valt me op dat ik zo nu en dan even denk van, oh ja, nou is ik dit wordt... het leert zich heel erg dat het... Ja. Of een oorsuit dan wordt zaterdag of sneuren of zo. Dan denk ik, oh ja, zaterdag inderdaad. Ja, klopt. Ja. Maar ik kan wel normaal praten eigenlijk. Oh, dat valt heel erg mooi. Ja, dat komt helemaal goed. Ja. Ik moest het even van die weten. Nou goed. Ga ik vragen om muziek uit te zieken? Een lekkere horrorvraag, want net als bij best een muziekliefhebber. En als je dan maar 4 platen uit zieken, dan ga je vaak wel prakken tinken genoeg hoor. Ja. We zetten nu tijd bij Oh Wonder, Ultra Live. Ja. Waarom? Ik vond het een heel mooi Simmers nummer. En ik wil direct maar beginnen. Omdat het de tijd van het ier is om even een mooie Simmers versie op te zetten. Ja. En deze band ben ik wel fan van. Dus ik vind het een geschikt nummer om mee te beginnen, ja. Bist u een van de eerdopkes in een eigen playlist Spotify? Nee, ik ben net van de Spotify, maar wel van de even de Ruud en dan de eerdopkes zien en zo. En dan dit soort muziek? Ja, heel mooi. Ja. We beginnen een artiest die haar roots eigenlijk in Friesland had overigens. Ja. Ik vind het Otsen nog in Utrecht wend, maar daar dwaande weer mijn singer-songwriter carrière tussen skrapjes. Ja, ik weet niet hoe fiets ermee is. Eamon. Spelen onder andere op Lied. En daar komt ook een nummer van, Galit. Ja, ik ben zelf te wisten om op te treden bij Lied. En ik vond dat zo'n mooi nummer. Ja. Dus vandaar dat ik dit graag draaien liet worden. Dus ik dream hoe du komst zo dichtbij. En ik zong hoe maar du bist net meer van Een live-opname van Lied, wie net de wedstrijd Lied. Maar weer een jongen in Neushoorn onder oren met dichters, maar ook met muzikanten. En daar wie dus Eamon te jaren. Een Friese moeten, om het zo maar zo te drukken. Het nummer heet Galit. En het voelt heel goed bij Joël Hut. Ik zie die naam ook even goed uitspreken trouwens. Ja, dank u wel. Ja, ik word een soort Amerikaanse spoken word artiest van die meisjes. Ja. Joël! Hele Zuidwesthoeks Friese normaal. Dus Joël is eigenlijk gay Lemsters, maar niks daar zit ik wel. We hadden helemaal taal, dat mij duidelijk wijzen, want hij had een paar dichtbundels uitgebracht, maar ik het Lemster Wordboek Bigleaks. En had op dit moment is hij druk aan met de universitaire studie. Had ik alles met taal te krijgen. Even over, want hier staat eigenlijk Huytema. Ja, klopt. En op dem kiest de vorm Hut als dichter. Waarom maar? Om de achternaam van mijn vriendin, nou mijn verloofde, dan uiteindelijk rond te nemen, ja. Ja, en dan als statement, ik vond dat het is meestal de vrouw die de achternaam van de man onderneemt. En dan wil ik als statement even oversom dwan. En dat wil ik toen al maar mijn debuutbundel van in eigen beheer. En dat zet ik nou terug inderdaad. Ja. Dus het is eigenlijk een eerbetoon hoe de leefde dus. Ja, zeker. Ja, zeker is dat. Het klinkt ook een beetje als die tattoo met die namen erop. En dat nog een keer een uitkeert. Wat dan? Ja, dan ging ik waarom? Nee, maar dat verwacht ik helemaal niet. Nee, praten, maar... Nee, dat verwacht ik helemaal niet. Maar dan zit de rest van je leven maar een achternaam die... ik hoop voor jou dat de verkering net uitkeert dan. Ja. Ik kan me er niks bij voorstellen. Ik breng die net op het script. Nee, helemaal niet. Nee. Ja, mooi man. Mooi. Ja, goed. Straks ben ik even over de bondel. En als losmeister wel even niet zwak dicht nog vallen is. Want ja, goed. Je dichter in Hoesa. Ja. Dat ik jaren. Maar ik wil toch nog maar even naar dat Lemster Wordboek. Ja. Hoe bist op dit idee kan eigenlijk?
Ja, Ik stond te mijmeren op de bank en denk maar dat mag ik doen of niet? Nou, ik zit mijn kuius eigenlijk te mijmeren. En dan denk ik van, er is al binnen van alle keren dialect de boeken. Maar ik heb zelf, mijn eigen dialect is net echt in een woordboek werjend. En dan denk ik van, dat Zuidwesthoeks, dat wil ik wel een keer vers lezen, inderdaad, ja. En toen ben ik op internet te landen kwam bij toevallig bij een strip van Stoffel en Wim producties. En die maken een strip Onder de Hoek. Dat wie alle Grient Lemstes. Dat zeg ik. Nou, ik dacht, wat mooi. Geen consistente spelling. Gewoon zat ze denken van, de ene keer schroeven we het samen, de andere keer schroeien we het samen. Eigenlijk puur op gevoel dus. Ja, zeker. En uiteindelijk vond ik dat zo mooi. Ik dacht van, dat Lemstes, dat wie ik nog even wat extra ouw. Misschien is dat juist wel extra bijzonder om nog vers te lezen. Ja. En toen ben ik bij een stichting. Toen heb ik daar aankloppen. Stichting Art Lemmer. En daar hebben ze me goed verder geholpen. Om dat Lemste Witboek daar uit te brengen. Het boek gewoon sympathiek. Maar het is best een stap die is dorst, denk ik, om zoiets vers te lezen. Hè? Ja, maar lijst het letterlijk vers in een boekwerk, in een document. Ja, klopt. Taal uit heel dicht bij mensen. Ja. Hoe waard erop reageert? Zo'n stichting kan je me voorstellen, die is hartstikke blij mij. Maar dan komt er gewoon een spelling en een grammatica misschien. Ja. En dan komt er gewoon mensen hun identiteit misschien wel. Hè? Ja. Nou, het grappige is, letter dan het uitbrengen van deze bundel, wie er nog een Lemste dicté toch die twa van die strip. En daar zei ik een keer van, maar waarom schroeit dat nou zo? Waarom schroei je dat nou waarom schroei je nou maar Udakje bijvoorbeeld? Ja, ik dacht van, dat is heel logisch, want dat gaat sa en sa en sa. Daar gaat het op waarom, op het Fries uiteindelijk. Ja. Maar dat is wel ingewikkeld, ja. Dat lijkt net altijd voor de hand. Nee. Dus ik heb wel een voorstelling en het is een richtlijn, zodat het in ieder geval consistent speld worden kan. En dus ik meer bruut worden kan, hoop ik dan. Maar een richtlijn, dan geen wet. Zeker net. Nee, bij lange na niet. Maar gewoon taal komt door mensen hun gevoel. Ja, klopt. En dan komt dus een hele jonge meneer Hut aan. Ik daar zit, ik bedoel, beschuldigd net van, maar er zit wel een bepaalde pretentie in natuurlijk. Ja. Ik snap wat je bedoelt. Ja, maar het meeste wat ik de markt hierin vind is het juist mooi dat er in ieder geval wat maar gebeurt met hun eigen en het lijkt iets vers. Dus. Ja, zeker. Ja, vooral ik die twa van die strip, die vonden dat mooi, ja. Wat had je best bij Oud Lemsters langs gingen om erachter te komen wat het in het verleden weer een of hoe had je het ompakt? Nou, ik heb die stripschroeier heb ik dus vregen om even voor extra woorden in het wordboek. Die oude van het Fries en ik voor de controle. Dus die heb ik al helemaal vregen. Maar ik ben even naging op internet bij het Meertens Instituut, bij de Dialectenbank, van wat voor dingen binnen opnam qua in de vorige eeuw, tweede helft van de vorige eeuw. Wat is het dan opnam qua Lemstes? Nou, dat is intussen wel wat. Die woorden worden oors uitsprekt, zoals B in plaats van bij. In het wat Fries dus B. Ja. Maar wie er nog een proto? Of is er een proto-opname? Er is nog. Er is materiaal dus. Er is materiaal. Ja. Ik ben net helemaal verder indoekt altijd nog meer te verkrijgen weer. Maar ik heb voor dit project gewoon op internet zien wat er beschikbaar weer. Gewoon vrij beschikbaar. En er wie wel materiaal te vinden. Ja. Een opname van oer of zo, of 2 opnames wel. Ja. Grappig, ja. Hoe sjort dit zelfs? Is dit een haast wetenschappelijke uitjefte? Of is dit een ik zeg het bijna zelf, wat folkloristisch VVV-uitjefte? Ik gooi er maar wat in de groep, ja? Maar hoe sjort dat zelf? Ik zit het ergens ertussen niet. Ik vind het net helemaal een... ik ken me niet... Ik vind mezelf geen toerist. Ja, precies. Ja, die kent dat mooie de Cape op een lemmer. Maar ik vind het zelf toch net wetenschappelijk, maar ik net... Samen even. Ik net samen even wat. Dit is net op weens met je 3 uur een uur zitten gaan. Nee, precies. Nee. Dus iets ertussenin. Iets ertussenin. Ja. Nederlands Lemsters, prachtig mooi om dat te lezen. Hoeveel woorden staan erin trouwens? Ik lees iets van... Ja, 200 in totaal. Dus de beide worden lijsten bij elkaar optelt. Ja.
Prachtig. Lemster Wordboek. Ja. Maar ik even muziek draaien. Dit gaat net om Lemmer, maar hoe Londen. Ja. London Grammar. Prachtig mooi sfeervolle muziek weer trouwens. Lord, It's a Feeling. Waarom dit nummer en waarom deze groep? Ik vind de groep heel mooi. De zangeres ken ik heel mooi zongen. Ik heb haar een keer live jaren mochten. Is het live lekker zuiver als op de plaat of niet? Ik zou haar ze nog mooier, nog zuiverder. Het is echt geweldig als het is dan stierst. Ik vind het zuiver jammer om maar gewoon een opname zuiver uit te spelen. Maar, en dit nummer is gewoon heel rauw. Heel boos, heel lilk en heel rauw. Ik vind het een hartstikke mooi nummer. If it's convenient for you, you want her love, she'll give you more. That's when your words are so convincing. Say you'll try until she's sure that you will change. I can't admit that I have been right here before, but on that morning when Ja, you're proud, Diekevel. you Lord, said It's a Feeling. London Grammar. Wat een stem van die zangeres. En mijn gast van Joert, Joël Hut, die keert dit nummer uit. En die vertelde me correct, dit had ik live jongen. Dit nummer kreeg ik net, maar de band. Nou ja, maar hier de band. Ja. Piekenvel dus. Ja, echt hartstikke mooi. Ja, echt heel mooi. Wist je hem over? Concerten, festivals? Net in je sa. Nee, hè? Nee, dat wie dan eigenlijk een van de twee concerten, optredens, festivals waar ik echt nooit daar wist ben. Ja. Wist dat ze van de massa's en dat soort dingen? Nee, net zozeer. Nee. Om de hele drukte op te zitten, dan word ik echt wel een goede band hè, die ik dan de zin wil. Ja. Ja. Maar ja, dan maakt die ervaring dubbel zo diep gaan. Ja. Denk ik wel. Nou, dat denk ik wel. Ja, zeker. Ja. Had je altijd muziek horen of net? Ja, haast wel. Ja, tussen altijd wel. Ja. Op stereo zetten en dan lekker muziekje op. Sfeervol. Ja, zeker. Singer-songwriters, London Grammar. We krijgen straks nog meer muziek van die. Ja, Skruwen. 2 dichtbundels zoals het uitbracht. En daartussenin nog een verhaal, wat oerbluwt. Ja. Maar worden best een boadje met verschillende vormen of niet? Of just het tot Skruwen had hij zelf toch echt wel als een dichter? Ik heb eerst wel geprobeerd om wat oerbloed, dus een verhaal op schrift te krijgen. Maar ik merk wel dat ik wel wat bedrouwd ben met echt gedichten schroeven. En dan wat voor lange gedichten, of ietsje langere gedichten of wat kortere gedichten. Ja. En dat bevalt me toch wel wat beter, ja. Waarom? Omdat het behapbaarder is, klatter? Ja, inderdaad. Meer dus to the point, om het zo maar te zeggen? Ja, en dan wat ik graag gauw ouwe eerlijk zijn. En dan is het wel wat ongeduldig figuur in dus. Ja, zeker. Ja. Dan wil ik het graag ouwe en dan denk ik, yes. Dan een paar dagen en dan is het ouwe en dan is het kleren. En dan ben ik er trots op. Een grutskop, ja. Het is weer bij de wereld van de poëzie, je hebt ik performen. Leidt hij dat wat? Ja, zeker. Ja, ik ben nou denk ik 10 jaar met performen bezig. Wel met tussenposters van hele jaren er wel tussen. Maar het bevalt me steeds meer. Ik ken het steeds beter my way. Ja. Wat kost je dat moeite in het begin? Was dat een schroom een beetje van die ogen hoor? Ja, klopt. Nee, ik denk het graag. Maar ik merk wel dat ik eerst wel trillen had ik daar op het podium dan sting. Nou ja, ik nog mijn eigen gedichten denk ik nog net. Ja, dat ik nog. Maar ook kwetsbaar. Ja, maar ik merk gewoon aan mezelf. Ja, ik vind het hartstikke leuk maar om te dwalen. Maar ik merk gewoon dat ik voor het publiek dan ik nog een hele groep dan het voorlezen. Maar ik dat gewoon steen te trillen. Ja. Je hebt het erbij of just het toch als iets aparts nog werd? Schreeuwen. Hey, maar ik ben ook een performer. Of zei nee, het is het logisch gevolg van mijn schreeuwen. Het zit wel in een soort harmonie maken. Maar het in een ken zonder het oor in principe. Maar voor mij is het wel in harmonie, wel bij elkaar. Ja. Want toen was hij in de tweede bundel. Ja. De eerste bundel had zelf helemaal uitjong. Dan kijk ik even de poging doen. Buttersgrut. Buttersgrut. Ja. En dat betekent? Ja, wat betekent het? Ja, kijk. Dat maak ik zo invullen dus. Wat als ik wat mijn extra R erin? Wat ik zie toch inderdaad een blad als ik wat te tikken, maar ik let het bij opzetten even in mijn extra R er nog in. Om even het woord grut ik nog uit te beelden. Het verschil tussen die, iedere verschil tussen die beide bundels, verdient gevoel?
Ja, er is wel... ik heb het idee dat ik zelf nog meer vooruitging ben. De eerste bundel, de week ben ik heel grutsk op, heel trots op. Maar ik met de hulp van de Utjouwer, van Hispel, merk ik wel dat dan krijg ik even wat verfijnder wordt. Dat krijg ik nog even wat soms maakte gedichten wie nog vrij cryptisch. En dat is in Rind van de Jaren is dat ietsjes duidelijker worden. Net te duidelijk, maar ik net meer te cryptisch. Nee, want ik heb het ding voor die lijst en ik heb reacties op teamwork. En een van de woorden die mij opvoelen is van het is ook wat mysterieus. Ja. Er zitten wel wat lagen in. Ja. En net al die lagen binnen. Direct te vatten misschien. Nee, maar dat hoef ik net, dacht ik. Dat is mooi van de poëzie. Ja, nee, precies. Maar voor mij is het wel... ik vind het wel fijn altijd wat onslacht. Dus als het nou voor iedereen net te begrijpen is... dan weet ik net waarom zoek ik de wereld dan nog inbrengen. Ja, correct. Ja. Ja, maar het is wel een beetje aan het denken zetten. Ja, precies. Wat om het denken zetten inderdaad. Ja, dat het nog wel wat doet. Ja. Hartstikke mooi gedicht voor u. Ja, zeker. Komt u in de laatste bundel, zet ik er vast maar even bij. Ja. Vrij recent, is nog maar 2 maanden uit, denk ik, of net? Ja, Tretje Maai. Ja. Ken ik om. Te geren. Zullen wij te geren in een van die huizen thee kokjen jaren en de koffie bruisen. Katten die er purren, in een bed voor ons beiden, al wat al zou durren en waarvan we zeiden. Hopelijk wordt het deze. Ik zeg u zal zitten, waar u spullen lezen en een liedse kitten. Aanzers nog 2 gedichten voor die. Wat leest... Nee, ligt het helemaal basis... of in de basis even... Leest ook graag horen gedichten. Want ik moet niet vragen welke gedichten leest graag van een oor. Maar misschien leest wel helemaal geen oren gedichten. Ik lees net zo vol eerlijk zo. Nee, klopt. Ja, nee, ik vind... ik zit even te denken. Ja, ik zit even te denken. Ik lees net heel volle. Maar wat ik lees, dat is dan... waar ik toevallig eigenlijk in aanraking mee kom. En de gedichten van de huid van mijn vriendin, van mijn verloofde. Dat Arjan Hut. Die vind ik heel mooi. En ik heb laatst een bundel van Carla van der Zwaag lezen. Die vond ik heel mooi. Ja. Goed, Squarheid is schreeuwer, hè? Ja. Hoe is dat? Wel leuk mij, hè? Wel interessant. Er komen dan beschaafd man, dus ik loop net een ster. Bang van hoe te wijzen, toch? Nee, precies. Nee. Maar we komen wat zin op dichtersjoen. Dat is wel leuk. Ja, dat is wel aardig. Ja, wel aardig iets hoor. Ja, grappig hoor. Ja. Maar bij die thuis in de boekenkast net al je, ik zeg maar Engelse, Amerikaanse dichters. Nederlands. Nee, ik probeer nog wel, als ik wat lees, dan probeer ik wel zo vol mogelijk nog Fries te lezen, ik nog. Dus Friese dichters dan. En verder beperk ik me tot die groep dan. En tot die eigen taal dus eigenlijk. Ja, klopt. Want zo dat erachter zit, dan zeg je nou, ik heb mijn eigen gedicht maar creëren. Dan wil ik net allerlei erdoor. Ja, dat zit er in principe vol een beetje achter. Ja, want ik denk dan van, ik wil heel graag, dat spreekt ik wel uit mijn werk, wel wat vernijends maatje en wat origineel wezen. En ik ben wel bang als ik heel mooi gedicht zeg, dan denk ik, shit, dat ken ik dan net meer maatje. Nee. Maar ja, om te vernijen mag ik wel weten wat Noord doet. Van Toos. Ja. Kun je net meer vernijen natuurlijk. Ja, precies. Er zit iets dubbels in, denk ik. Ja, precies. Dus dan... soms lees ik even een gedicht, maar een hele bundel is dan al... daar kom ik dan net ontdaan. Nee. Ik kom de tiert wat net met de studie nou. Ja. Maar die lijstbundel is klein. Best nog wel weer ontschreeuwen of net? Ontcreëren? Ik ken nou een project erin nog. Bij Dichter bij Leeuwarden. Daar ben ik nou mee bezig. En daar heb ik een gedicht verschraald. Maar verder ben ik op dit moment net heel druk bezig. Met iets. Met mijn gedichten. Want ik heb nou deze bundel. En daar ben ik heel druk mee bezig geweest. Het een soort energie in zitten. Om die gedichten verkocht te krijgen.
en in een boek te krijgen. En voor mij is het nou ook even van, ja, wat wil ik nog schroeven? Dus dat is even een punt van bezinning. Ja. Ja. Nou, niks mis mee. Nee. Dat is maar even rustig. Du hast het hartstikke druk met in je studie. Zit er nog een groot verschil in tussen het zelfuitjaar en een uitjouwer? Ik kom uit de muziek vooral wij. En als een goed label hast van die cd, dan kan dat soms heel goed helpen met promotie en met Ja, de precies. distributie van cd's in het geval van de muziek. Hield dat voor een dichter ek of niet? Van Ja, er uitjouwer? wordt wat werk uit handen natuurlijk, als het bij een uitjouwer dus. Ja, dat is wel noffelijk dus. Ja, dat is zeker noffelijk, ja. Ik had het idee dat mijn buttensgrut toen dat we in de tijd van corona kreeg. En toen kon ik net geen presentatie verkoop krijgen. Dus dat maakt het een groot verschil, ja. Dat het nou in ieder geval presenteerd wordt op een joen. En dan dat is de organisatie nog uit handen aan kerst. Of dat is het zelf dan must, maar dat het uiteindelijk net verkoop komt. Ja. Muziek, Lucy Rose. Ja. The Confines of This World. Ja, hele rustige muziek en ik vind het hartstikke mooi. Dat is Een beetje singer-songwriter, hè? En dit vind ik gewoon mooi dus. ja, precies. Guess I'll keep turning to. 'Cause all I ever wanted was for you to feel proud. But everybody's telling me I'm losing my mind. And all I ever wanted was for you to feel safe. But everybody's worried that I'm losing my faith. My faith. When I see those open eyes, well, I know that I've hurt my soul. When I see those open eyes, well, I know that I found Lucy Rose, The Confines of This World. Prachtig mooi, wat singer-songwriter-achtig nummer. Joël Hut is de man die het uitzocht had, want het staat op zijn muzieklistje. Hij is de gast, just Stuart. Nou, ik neem maar even schreeuwer van gedichten van het Lemster Witboek. Ik nog van een verhaal en is ik druk door aan mijn studie. Het is wat een grote vraag, maar ik vraag hem toch even. Wat eerder een verhaal was te vertellen was. Is dat persoonlijk? Zit er een soort idealisme nog in? Of is het puur poëzie en mensen op een verkeerde voet zetten? Wat drukt hij in die schreeuwen? Nou, eigenlijk wel de persoonlijke belevingswereld en uiteindelijk heel botte taal. Ja, en de leefde vet schroeven, dat doet mij vooral, ja. Ja. Dat ik echt ik in een vormdeel zetten ken wat echt even vernijend is. En dus ik een soort vernijend is qua dialect. Qua hoe het schrouwend is. Ja. Want wat hing het bot om een taal of gewoon een taal in zijn algemeen, zeg maar? In mijn schroeven. Nou, ik in die beleving. Je bent met taal bezig. Ja. Komt het omdat je heel praten met Fries en met Lemsters haast? Of had het best gewoon een taalfreak? Dat ken ik nog, hè? Ja, nou, ik heb me echt focussen nou op het Lemsters en het Fries. Maar wat Zeist, inderdaad, ja, taal in het algemeen, dat fascineert me wel, ja. Ja. En wat fascineert die dus hebben toen? Het onderscheid dus van de dieren. Ja, Alhoewel die, ze staan zo komen we direct, hield het meer achter dat die eigenlijk al een hele specifieke taal had. Hè? Dus het gaat nog volle breder in dat opzicht. Maar Ja. taal speelt een hele aparte rol in ons leven natuurlijk. Hè? ja, precies. Ja, als het heeft over dierentalen, dat wordt dan officieel wordt dat dan krijgen onderscheiden tussen wat mensen door het krekken per kenmerken extra. Maar wat Zeist, ja, inderdaad, de binnenvormen van communicatie van bij beesten natuurlijk. Maar dat onderscheidt is wel, ja. Maar even over taal, de meeste taal. Ja. Wat fascineert die daar, hoor? Gewoon dat in dat brein van, van al die dingen gebeuren of net? Ja, en vooral hoe gaat het in zijn gang als een mens een tweede taal leren wil? Wat is dan het beste om... Ja, waar kerst het beste maar beginnen? Hoe zit dat precies? En wat gebeurt er als hij aan dat leert? Dus ik vaak dat er eerst het heel goed gaat, dan weer wat minder en dan nog beter. Omdat een soort een regel eerst net kent, het band of de persoon die kent nog geen regel, die heeft al geen woorden, doet het helemaal goed en imiteert die woorden in feite wat. En dat proces, dat het dan uiteindelijk dat het door de regel nog minder wordt, dat soort dingen, dat vind ik heel erg interessant, heel fascinerend, ja.
Want in die studie, want je bent natuurlijk vol met methodes bezig. Dat betekent dat soms ook qua studie, bedoel ik, in mensen hun holles in maast, denk ik, of net? Of gist Safia net qua kennis? Ben je ook bezig met welke kwap zit hier en daar? Ja, daar hebben we wel een vak hoe hand inderdaad. Ja. Nou dat vind ik nog best ingewikkeld. Ja, daar kom ik net helemaal... Nee, dat is hogere wiskunde. Maar vooral het broeken en de methode spreekt hij dus over om daar naar te denken. Ja, en wat... hoe dat in zijn gang gaat uiteindelijk. De praktische kant van taalwetenschap. Ja. Want het kan me voorstellen dat dat best in beweging is qua wetenschap, omdat we mij de hele digitalisering... Ik oors met taal omgaan, hè? Denk ik, of net? Sorry, hoe bedoel je dat precies? Nou ja, dus je staat vol met WhatsApp-taal, social media-taal. Ja. Of het in een hele nieuwe taalvormen, had ik wel eens het idee, of net? Ja, dat is wel interessant, ja. Wat gebeurt er op dat vlak, inderdaad? Ja, ik heb er zelf nog geen vak hoe hand, dus ik ken er net volle hoe het is. Maar in mijn persoonlijke beleving is het hartstikke interessant hoe dat nou precies verder gaat, inderdaad. Ja. Nou ja, de produjeut leert Nederlands, leert Fries. Ja. En dan mij het Lemsters, of het Duits, ik maak daar je net zoveel uit. Maar daar ben de nieuwe taallagen bij kwam terug, social media big links. Want ik sommige berichten krijg via WhatsApp. Dat is een taal op zichzelf. Ja. En blijkbaar kunnen we dat ook leren, want ik lees het. Ja, precies. Broeken. Ja, nou, om mij zou het nog in een soort consistente spelling ombracht worden kennen. Maar dat is wel een apart onderzoeksveld nog, ja. Maar is dat in beweging of net? Want ik ben een leek natuurlijk, hè, wat dat nog belangrijk. Maar is die wetenschap ontziek je van wat is er nog met taal en dat soort dingen? Er is wel onderzoek nou. Ja. Ik weet alleen nog in artikels dit me nou weer bij. Ja. Het inderdaad is wel in beweging. Zit nog echt in zijn kinderschoenen. Ja, dus. ja, zeker. Ja, zeker. Hoe zou je eigen takkomst daarin? Was het hoogleraar worden of zo? Ik denk zelf was daar een working taal? Of? Ja, de wel in taal in ieder geval. Ja. Ik denk hoogleraar, dat is net per se iets wat ik ambieer. Maar onderzoeken, dat lijkt het me dan wat meer in die richting. Om dan te onderzoeken hoe het in een tweede taal leren kerst. Ja, dat luistert bij de Friese Academie of bij de AVOEK of bij Ingrains, bij de studie. Ja. Maar ik ben nog vrij op ziek, ja. Nou, wat ik precies doen wil. Lekker met taal bezig in ieder geval. Ja, dat sowieso. Ja. Het Fries, het Lemsters, het Zuidwesthoekst. Ja. Zeg ik het zo goed? Ja, zeker. Want ik had het idee, je bent hartstikke jong. En dat er wel wat een nieuwe generatie komt opstaan is. Hè, die met die Friese taal bezig is. Met Lemsters weet ik net. Ben er leeft iets genoten die daarin dicht zie en schreeuwen? Nee. Net dat ik weet. In het Lemsters in ieder geval net. Nee. En wat die gevoel ten opzichte van het Fries? Ik heb wel het idee dat mijn Fries wat meer... dat er wel een nieuwe garde opstiert. Het hoeft net altijd het geven Fries te wezen, maar dat er wel in ieder geval wat enthousiasme is om juist het Fries te gebruiken. Maar ik soms wel meertalige gedichten. Om juist het Fries met het Nederlands en soms ik het Engels uit te wisselen in een gedicht, zodat ik vernijend. Ik een nieuwe vorm. Ja. Er wordt al misschien wel 50 jaar om mopperen en zeurt en voorspeld van nou is het hartstikke gebeurd met Fries. Ja. Et cetera, die riedel, die kennen we ze staren gewoon ik wel. Maar ik had er echt wel, ook in de muziek overigens, maar ook in dit geval spoken word, maar dan en de poëzie, dat er wel weer een jongere generatie opkomt en die taal onder de gang gaat. Ja. Die blik daarop. Ja, een beetje dubbel eerlijk zijn, want het is wel heel positief. Maar altijd de taal wof Nederlands, dat merk ik gewoon dat dat de realiteit is bij mezelf. En dan scroei ik het met zo op. Het is wel interessant hoe dat zich ontwikkelt. Als dat nou steeds Nederlandser wordt en Nederlandser. Ja, zou het Nederlands hield ik meer verengelst, hè? Bijvoorbeeld, ja, waar gaat dat heen? Dat is wel een goede vraag om te stellen in ieder geval, ja. Maar was de zwaarmaatje of jij het gewoon bij het leven en bij de taal en bij de ontwikkeling? Ik denk een beetje beide, eerlijk zijn. Ja, een beetje loslitten en zien was dwangkerst. Ja, als nou, want ik ken me weer net vinden in het geven Fries te schroeven, want daar praat ik gewoon net. Het is de realiteit net meer voor mij. Dus ik vind het fijn om dat in ieder geval in mijn eigen spreektaal op te schroeven. Ja, die wereld met net al te bollen wordt uit te lezen. Ik weet, nee, precies.
Ja, dus de vraag hoe het mij omgeest. Ik heb zelf het antwoord net kleren. Nee. Ik zou het net weten. Dus Ik doe het alleen nog voor mezelf. Doe ik het op deze manier. Wat de rest het, ja. Dat met zo'n machine. Dit maar eens jaren. Wat had je nog Ja. hier wat langer gedicht en een kwart hier, begreep ik? Ja. Nou. Ja. Deze heet voor een schuilexamen. Als hier een skuil ben voor een vak. Een analyse maatje moeten. Het ritme vindt in jambenplak. De regels het steeds fjouwe futten. Stiet je net binnen in een vuist. Het antwoord stiekem en vertrouwelijk. Het schema van een riem is krust. Het rimt mannelijk, dan weer vrouwelijk. Wie doort een hut in huis te hè, vindt allerlei oplossingen. De stijlfiguur, hypalage, de makker voor de makke dingen. Als zal een leerling wat ik schroe, voor haar zien, schuilexamen lezen. De laatste strofe het de clue. En mocht het eind van dit vers wezen. Ah, mooi, mooi, mooi. Van de laatste bundel die in ieder geval uit is van mijn gaststeward, Joël Hut. Via internet is hij wel te bestellen trouwens, via de AVOEK. Via de AVOEK. Ik denk wel de Uitjouwer, kun je hem zelf Ja, bestellen. het jouwer, ja. En ik zou nog even checken altijd nog bij de Van der Velde Light. Dat wie ik net helemaal uit de holle sa. Zou net jou even een keer, want dan kunnen wij het weer omvullen. Toch? Ja, Of net? ja, Ja, precies, je ja. dan. Ja. Hartstikke mooi, man. En het laatste witboek is wel te vinden op een lemmer, neem ik hier. Ja, op een lemmer inderdaad. Ja. Ja. Meteen via de lemmer. En dan gewoon online. Ja, ik zit even te denken. Dat heb ik dus net gecheckt. Maar voor mij de AVOEK heeft nog een exemplaar. Ja, Of google je maar even en of Ja. mail je hem maar even. Ja, Had je nog een precies. lied gedicht voor u? ja, Nou, zeker. Bintrog. Short. Cut. van de recordski van die neem. Nog hier een plaats. Paris of Paris, Paloma. Ja, ik van Engels alles. Ja. Ja, Dus ja. van Joël naar Joël. Van Paris naar Paris, Paloma. Het nummer Labour. Want dat is wel Engels. Dus dat wak wel in Engels opschrijven. Ja. Waarom dit nummer en waarom... Ik vind het een heel sterk versje. Heel mooi. En krachtig ik. En voor meer vrouwenruchten. Dus ik vind het heel mooi. Dank u wel. Mooi, dank u wel. We had a daughter. I'd watch and could not say